Uno, dos, tres, cuatro. Hallo en welkom hier weer bij Strukland. Het is een schöne dag, de sneeuw waren meest alle verdeft. En we gaan het hier fijn warm werden waren. Van der wil ik wat merken, laatst had ik wat gemerkt van Hühnerfleisch. En van der wil ik wat merken van Porkchops. Spanisch wordt het dan aan Chuletas de Cerdo. Dat zijn Schweinfleisch, Schelwurstfleisch. Dat kan entweder vom Schinken sein oder von Würmer. Das sind Schelwurst, Schweinfleisch. Porkchops. En ik wil weten waar we die rijden doen van die erklären wat sehr schön schmeckt. Ik heb dat recept sehr studiert. Op Englisch würde das dann sagen cheesy potatoes porkchops. Dat is kjeese, ätschoken en porkchops. Oder Steaks, Schweinsteaks oder Chuletas de Cerdo. Nu wil ik weten wat we alles maken en wat we eerst doen en het laatste. En ik leef van jou waar we zeer schijnet onkas gaan. De meestal in de uren worden zo verdreven, maar ik wil niet zeggen. Je Peters drinken, was ik maar een vasthouden, maar wie schwör, dat schijnt onkas aan. Du, kijk mal, hier hebben we 8 frische, witte ätschoken. Nu willen we die in fijne, derne kullers snijden. En dan willen we die in water leggen. Dat wordt dan het eerste worden doen. Dat meelje, dat starch, eruit trekken dat. We got 8 potatoes, we're gonna slice them up and put them in water to get some of the starch out. Okay, die ätschoken hebben we smak. 2 snijden van ongeveer een achtelzaal dik. Hebben we die in water al eenmaal afgespeeld. Nu worden die hier een stunde zo liggen laten, een beetje langer. Dan trekt al dat starch en dat meelje eruit. Je hebt het nog spaak, bacon, brunjebrood, rijstjebrood. Nu kijk je maar. Hou dat spaak op een zeer fijn goeie rijstjebrood. Wow, nu kijk je maar. Zit dat niet smaak? Wow, nu kijk je maar. Dit is wat we worden braken. Nu wel het eerste wel we zo'n kjeese maken. Ik wil niet weten wat het is en wat we ermee braken. Hier hebben we 2 koffel melk. Dat is een halve liter melk, half een liter milk. Hier hebben we hühnersoep, wat ze naam chicken broth, dat kan je hem stoot kijken. En wij dat niet gaan, sinds dit broek we 3 koffel vol, 3/4 liter. Wij dat niet gaan, dan neem je zo'n pulver neem je 3 koffel water, dat je door zo'n pulver maakt, maar dat is zo saltig genoeg is, niet te zeer. En dan brok je dat. Hier hebben we 4 eetlepel butter. Hier hebben we 4 tablespoons butter. Hier hebben we 4 eetlepel olivenoil. 4 tablespoons olivenoil. En hier hebben we dan kjeese. Dat is een butterkjeese, dat noemt zich dat is cheddar en mozzarella. Top gemixt, dat noemt zich marble. En wanneer je zo'n kjeise niet hebt, dan bruk je dan zo'n kjeise dan gleichen. Dat is 2,5 koffel. 2,5 cups of marble cheese. En hier hebben we 1 seppel fijn gesneden. 1 cut up onion. En hier hebben we dan 3/4 koffel meel. 3/4 cups flour. En hier hebben we dan schisnick pulver. Dat is 1 theelepel schisnick pulver. 1 teaspoon garlic powder. En hier hebben we dan peper en zout, zoals het dan veelt. En hier hebben we dan green onions, dat naast ik dan seppeljoek, dat hebben we vrij een 4 koffel. Zo nu hebben we het afhangen te merken. Ik wil weten dat lijkt wat zeer schijn smaken. Oké, hier heb ik de spices en al die dingen opgeschreven. Ik ga dat hier doorschrijven wat er veelt. Oké, nu hebben we dat olivenoil uit, waar de butter hier maakt. Well, een paar minuten leren, maar een minuut leren, maar de butter zo meer versmolten is. En wanneer we de olivenoil maken, dan wordt de butter niet zwart. En dan, ja, veel beter smaken. Dan wat we dan doen, dan doen we de separate maken, dan worden we die zo meer bruin broden en dan worden we het eeuwig maken.
Die Säppel fangen uns sehr Geschmack zu loten, aber danach das Rezept, das verlangt das nicht. Weil wir wollen hier noch ein Jalapeno machen. Mit den Säppeln top durchbroten. Das klar wat sehr schön schmecken. Okay, nu kijk maar. We zullen de Säppeln sehr schmack. Nu hebben we de meel er maken. 2 drittel kuffel meel. Van ungefähr. Daar krijgt ze stop. Wordt een beetje de fan dichtgedieren. En dan, wanneer dat is als voor een halve minuut als het dichtgebroed. Dan word ik wijzen wat aan het nächste komt. Oké, doe kijk maar. Nu gaan we dat meel er maken. Hou het hier een klein beetje zo dichtgebroed. En dan doen we dat wat banaan heinersup er maken. 3 kuffel vol. Wat kijk maar dat. En dan willen we dat op een kerken brengen en dan wil ik wijzen wat het nächste er maken komt. Oh. Wordt het zeer van hier, maar het kerken dat en dan wel zijn wat het nächste komt. Oh, nu kijk maar. Nu kijk ik al zo fan. En dan willen we hier een halve liter, 2 kuffel, 2 cups of milk. Wil dat hinein. Wil we dat hier, en dan als je vangt te kerken. Bring it to a boil, and then add the cheese. Ich will ein bisschen Kerken haben, da werden wir den Käse da machen. Und dann meint ihr ein anrühren, dass es nicht anbrennt wird. You have to stir constantly so you won't stick or burn. Wow, nu kijk je mal. En hier hebben we nog een doosje pilsje. Dat recipe dat verlangt dat niet, maar ik dacht zo wiederleggen pilsje. Ik wil hier nog een doosje pilsje maken, mushrooms, optional. Sehr schön. Ho, nu kijk je mal. Look at this cheese sauce. We worden nog helemaal je schet op een kerken brengen en dan willen we dat cheese te maken. Wow. Over den willen we nog dat theelepel met schisnick pulver maken. I'm gonna add the teaspoon of garlic granulated powder. Sehr schön. En dan wat we dan worden, is dan willen we hier nog peper maken. Pepper to taste. We leggen een deel peper, door kijk maar dat. Oh ja. Wow. Nu wordt het loten dicht kerken. I'm gonna let it simmer for a while till it gets nice and thick. Then gonna put the cheese in it. Number 1 with smaken. Taste it. If it needs salt, you add a little bit of salt. Not too much. There you go. And now we'll the sepuljuk to make, the green onions. Gonna add the green onions. And then the cheese. Nu we'll den cheese to make. Nu kijk je mal. Nu will we hier cheese sauce krijgen. Gonna make that cheese sauce. Wow. Dat was echt schön schmecken. En bij ons smaakt je dat sauce nog een beetje, wanneer zout fehlt oder peper, dat je er een beetje meer maakt, oder whatever. Wat ik wil zeggen. Dit wordt sogar über ätschoken oder Chieltje oder irgendwas. Wow! Let's see. Oh, wow, wat dat van der schijn onkas geben. Jit bekkert strutje, hou die vast. Oké, dat heb je nu verder gekeken. We hebben hier bij ons omgericht. Dat is nu fertig. Nu gaan we dat tot zien zaten. En daar werden we even doen. Ik wil zeggen, dit saus, ach du je wilt. Dat heb je bloß ergens voor te brokken. Brennetje, kieltje, ätschoken, nudelen, wat immer. Nou ja, daar werden we proberen hier een ploot vol uit te maken. Hier hebben we de ploot, die hebben we eingeschmurzt met zo'n spray als dit. Waar je dat niet aan en die dus onder schmurz neemt, dat een beetje aanschmurzen. En dan neem je een lepel en dan dit schrikkelijk schijnt zo super. Dit wil nog maar waar is verbroken, dat wil ik je nu al zeggen. Dat wil ik nou een beetje mijn signature sauce. Sauce de la firma. Doch. Da wat we aan doen, is dan we hier onze ätschoken hervliegen. Door van ungefähr twee schichten. Ich habe sie dort, ich habe die ätschoken nicht aufgeschaut.
De Schal die zei die heeft krakse veel er nog meer nur hoofdje als de ätschoken zelfs. Wow, kijk hem op. Ai. Wow, dat kan je niet smaken. En dan doen we nog helemaal warm de bitsen, whatever. Krak zo. Ai, want je wisten, wahrscheinlich das schmeckt, oder sogar auch wahrscheinlich das riecht. Doch, nu war noch eine Schicht ätschoken über. Und da war dort 350 Grad Fahrenheit, wo dort steckt 20 Minuten baken. Und dann, en dan waren we den tijd dat Schweinfleisch broden. Dan waren we dort hier napvliegen. Dan nog helemaal stek 40 minuten baken, maar het vlees en alles zo fijn goed is. Toen kijk hem op. Oh ja. Krak ze stort. We zijn goed neer. Toen krak ze stort. Dan nog helemaal waren. Oh, nou nog een ding. Hier, kijk hem op. Hier hebben we nog een beetje spaak. Dat rijsje spaak, waar we hier tussen en ook nog een beetje nog. Wil je zeggen, spaak smaakt je ijs waarschijnlijk. Ik weet dus dat mensen die houden niet op spaak, of die leven dat vielleicht aanrechten of zo. Maar kijk dan maar. En nu gaan we nog eenmaal saus opsmeren, want nog wat even blijft, dat nemen we dan met naar huis. Dat we niks nog even de French fries eten, stremels, of hoe immer. Yikes, kijk dan maar. Hey, gwella, de kleren, alles zit er zo wonderstrong. Ja, krak de start. Nu willen we dit voor 20 minuten baken, 350 Grad Fahrenheit. En dan wordt het wezen wat we hier worden opleiden. Dat zijn de bita vlees, de Chuletas de Cerdo en de Porkchops. De Schwings schelwasch. Oké, daar gaan we dat vlees nu ruimen. Hier hebben we de saus, wat we namen Porkchops. Chuletas de Cerdo. En hier hebben we peper zoveel als we dan leiden. Pepper to taste. En dan zout zoveel als we dan leiden. En dan hier hebben we 1 theelepel schisnick pulver, 1 teaspoon garlic powder. Nu wordt het there here, we're going to mix it up real well. Crack the start, just like that. There you go. En dan worden we de porkchops hier als staat fijn en meel. Gonna dredge them in this flour. Oh, krijg ze start. Oh, yes. Ja, nog een beetje schuim met eten spelen, niet? It's a little fun playing with food, isn't it? There. Oh, yes. And then we're gonna fry them. And now we have the fijn bruin brood naar bedden zien. And now we have the in the plate now with the ätschoken top. Then we're gonna put them in the casserole with the potatoes. Oh, check them. Oh yeah. And we have nog meer pepper. Well, put a little more pepper in it. There you go. Okay, that's new right. It's ready now. And now we're gonna fry them, brown them on each side. Okay, nu hebben we het hier fijn hot. We got it nice and hot. We hebben hier about 1 or 2 eetlepel olive oil, 1 or 2, and a bit butter. Well, got the butter and everything else mixed up. Well, check them out. En dan wat we daar willen, dan willen we de bruin. Nu willen we die alle, let's fry them nicely brown. Weet weten wat het zit, want deze voor een smaak bruin zijn. Oké, nu hebben we de smaak bruin gebroed. Anyway, nu willen we hier, zoals je zien kan hier. En dit saus naar door. Kijk hem. Oh, wow. Nu werden we nog helemaal stek 20, 30 minuten baken. Dat het fijn doorgebakt is. En dan wil we ovenkast eten. Wil je dat maar van dichtbij wijzen. Oh ja, die jalapeno die wel ook maken. Oké, stek 30 minuten. 350 degrees Fahrenheit. 30 minutes,
53 degrees Fahrenheit. Woohoo! Okay, dan willen we ons hier nog een beetje schisnick voor opmaken. Wat ze naam garlic bread. Ik wil je zien, hier hebben we een kleine penseltje. Hier hebben we gesmoltene butter. Daar we dat een klein beetje bepenselen. Kijk de mond. Oh ja. Dat smaakt ergens waarschijnlijk. En dan wat we dan doen is, hier hebben we oregano, een klein beetje oregano doen op, dus dat je dat groot smaken kan. En dan doen we nog een beetje draaien, per hetzelfde een beetje even. Kijk maar dat. En dan doen we nog een klein beetje schisnickpulver, garlic powder. En dan worden we nog een klein beetje kjeese op. En daar worden we een klein beetje ophetten, wat het al een beetje fijn versmolten is. En daar werden we ovenkast in. Daar willen we een small schieverij maken. Wow, nu kijk je maar. Hier gaan we ons nu. Dit is een porkchop. Chuleta. Oh. En dan, hier hebben we nog een beetje rijns. Dat was een start. En dan hier hebben we dan wat we dan garlic bread, schisnick brood. Oei, kijk er maar. Wat leuk je, wat dit gebruikt zijn. Oh, en dan doen we nog met zo'n grind zippeljuk, of green onions te even allerweg. Krakse stout. Nu wel wie eten. Nu wordt de schiet een beetje van dichtbij wijzen. Oh, yes. Wow. Nu wel wie ovenkast eten. En we gaan. Ik ben dankbaar voor jullie allen. Ik ben dankbaar voor zo'n schijnende dag. God heeft het voor je gezegend. Ik ben dankbaar voor dat ik nog wat leven doe. En dankbaar voor deze schijne maaltijd. En dankbaar dat ik jullie kan nog mal wijzen wat ik voor eten merken doe. En voor alle comments wat jullie me immer checken doen. Zeg ik zeer dankbaar voor. Dat het een krakse veel is wat jullie dat rekenen doen. Wat ik een video merken doe. En we gaan nu wel wie ovenkast eten. Anyway, dit naast ik Chuletas de Cerdo al queso con papas. Cheesy Porkchops with potatoes. Anyway, nu werden we zijn hoe dat smaakt. Het eerste, we gaan hier nog een jalapeno wat we gaan gebakken met dit hoofd. Wow! Dat hier is de gewoon schijn. Maar dan wel we deze tante ook niet beleiden. Ik had van jou zo'n buddeltje koffie van jou. Ik wil mis angst, ik wil op iets uitgaan en ik wil immer tussen en eruit gaan. Ik had zo'n buddeltje koffie, laat voor 10 buddeltje koffie. En we gaan. Ze zijn maar $3,77 het stuk. En we gaan. Wow! En we gaan. Nu wel, wie moet zijn we dit? Zeer schijne. Oh, maar dat is een week. Dat doen we niet meer maßen tellen. Nu wordt laatste vraag voor een kan porkchops bakken dat er een week weer. Een week is dit jaar niet. Die worden je kan je best uitnemen. Dus dit kan. Zo week zijn er.
Oh, Mamma mia. Und das scheine schisnick garlic bread. Wow! En dat saus wat ik eerst weiß, dat is niet bloß für das. Dat jij brokken voor alles, voor kiekje, voor vrennertje. Alle weniger. Zoek die brood nog ook. Oh, wat smaakt maar zo schijn, maar zo schijn. Ai, ja. En zo week, maar zo week. En je brood de meestens moet hebben. Ik koop die brood nog ook. En loop niet wijn. Wow! Dann sei uns nach Mulvara, hier von Strickland, Manitoba.